Welkom op Versailles Media. Ik ben Joël Jinsi, 44 jaar oud en founder van Versailles Media. Maar wat is Versailles Media? Versailles is het platform dat de jonge generatie linkt met de actualiteit. De huidige media wordt door onze generatie als mainstream ervaren en als een media die ontbreekt aan diversiteit. Versailles is dus ontstaan omdat we ontevreden waren met de huidige media. De stad Antwerpen is een stad die meer dan 172 verschillende nationaliteiten telt. Hiermee staat de stad boegbeeld van de 21e eeuwse superdiversiteit. En toch is de huidige media geen reële representatie van deze maatschappij. De federale studie Media en Diversiteit toonde aan dat amper 1% van beroepsjournalisten Belgen zijn met een andere culturele achtergrond. Vrouwen zijn ook nog steeds sterk ondervertegenwoordigd in de huidige media. Versailles Media wordt een online platform dat de stem van diversiteit van de achterkamer naar de voorpagina's moet brengen. Vandaar de naam Versailles, dat de woordspeling is tussen Diverse Society. Welkom.